Ik ben Carla Pieters van de vestiging Den Haag, UKGR Den Haag. Voordat ik naar de kerk ben gekomen, was ik een heel angstig persoon. Ik had heel veel twijfels. Ik kwam eigenlijk ook voor de ziekte en ook voor de familieproblemen. Uh, ik was religieus. Ik ging naar een katholieke kerk. Daar ging ik echt, ja, ik ben zo opgevoed vanaf kleins af. Maar ja, ik wist wat er ging gebeuren vanaf het begin tot het einde. Dus ik wil eigenlijk groeien. Ik zag zoveel mensen met Bijbel rondlopen en ik heb iets, ja, maar ik wil ook weten wat daarin staat. Voordat ik hier naar Nederland kwam, heb ik een Bijbel gekocht. Ik kende de Bijbel niet. Ik heb het nooit gelezen. Maar ik ben er hiermee gekomen. Ik begon het ook te lezen, maar ik kon er niks, echt niks begrijpen. Ik was, op, ik was op weg naar het werk en ik keek in deze richting, ik ben van de Fruitweg, en ik zag een folder of een banner. En die had iets over de Heilige Geest of de gewijde olie. En ik had iets, ja oké, dat is voor de genezing of zo, dus ik ga kijken. Ik ging eerst naar mijn werk en ik ging ook kijken hoe laat de UKGR open zou zijn. Ik dacht dat het half 7 was, maar het was half 8. Dus ik was heel vroeg samen met mijn dochter. En toen had ik mijn zus ook gebeld en ze zei ja, ik kom ook. Het verbaasde me wel, maar ze is ook naartoe gekomen. Want het is een hele grote stap om van de katholieke kerk naar een andere kerk te gaan. Ze kwam ook, maar ik had gesproken met een pastor. En hij heeft me alles uitgelegd. Maar ik bleef kijken in zijn gezicht, maar ik weet het niet. Hoe meer ik hem bleef aankijken, hoe jonger hij zag. En ik heb iets, wat gebeurt hier? Er moet iets zijn. Zo begon ik naar de kerk te komen. En het was op een vrijdag. Maar toen hoorde ik dat ik ook de gebedskettingen moet volgen. Dat is voor de bevrijding en zo. Dus ik bleef komen. En ja, zondag was ik echt gewend om naar de kerk te gaan. Dus ik kwam ook op zondag. Dus telkens als ik kwam, wilde ik meer weten. Dus het was echt gewoon, ik was gewoon aan het woord aan het eten, laten we zo zeggen. Want ik had het nooit eerder gehoord. En zo had de pastor gezegd op een dag, we gaan de vasten van Daniel houden. En wat het inhield, hij heeft ook uitgelegd, ja, dan ga je je vermijden van alle negativiteit, van de nieuws, dat soort dingen. De Bijbel meer lezen. Dus toen had ik iets, ja, dan, dat wil ik wel. En het verbaasde me, want hij zei, als je de zekerheid wil hebben dat als je sterft, je ziel naar de hemel zal gaan, dan moet je de Heilige Geest hebben. En de vaste van Daniel is zo gericht dat je echt de Heilige Geest kan ontvangen. Toen had ik iets, ja, ik ga ervoor, ik ga 100% ervoor. Wat heb ik gedaan? Ik had eigenlijk de Bijbel, ik ging de Bijbel lezen. En ook ging ik heel veel filmpjes over God, die Mozes, Jezus en alles. En ook Jozef. Heel veel filmpjes ging ik kijken, dus al mijn tijd heb ik daaraan besteed. Op het werk hadden ze het ook over het nieuws en zo, maar ik kon niks vertellen. Dus ik liep gewoon weg. En toen was het was op een zondag, de dienst van zondag om 18 uur. Ik kwam altijd, dus ik kwam met mijn dochter en mijn zus. We waren daar, dus de dienst was begonnen, we waren daar bezig, maar toen schiet het me binnen. Nee, volgens mij heb ik het fornuis niet uitgezet. Ik ga terug. Dus ik stapte de auto in en ging kijken. Maar daar aangekomen, ik had met de buurman, dus ik had wel de sleutel, maar ik kon de deur niet openen.
Maar ik weet niet waarom. Ik wist er niet waarom. Toen had ik een buurman gevraagd om het voor mij te openen en het ging gewoon open. Maar het fornuis was al uit. Dus ik ging terug en tijdens het rijden moest ik denken, de kerk is bezig de Heilige Geest aan het zoeken, maar dat wil ik ook. Oh God, help mij. Ik moet daar aanwezig zijn. En toen kwam ik binnen. De, de dienst was nog steeds. Dus ze waren de Heilige Geest aan het zoeken. Ik ging helemaal achterin zitten. Toen stond ik op. Ik heb me helemaal gericht. Ik heb alles gegeven. Ik heb God gevraagd eerst voor vergiffenis als ik iets fout heb gedaan. Ik heb alles in de handen van God gelegd. God, dit en dat is met mij aan het gebeuren. Ik heb zoveel strijden, ik heb zoveel haat, dat soort dingen. Vergeef mij, ik wil uw geest in mij hebben. En ik ging heel diep, heel diep. Ik was heel diep. En toen heb ik... Het was een bevestiging dat ik kreeg. Maar eigenlijk, ik wist niet precies wat het was. Maar het was een hele transformatie. En ik bleef kijken, wat een rust. Ik bleef denken, wat is dit? En toen, ja, de dienst was afgelopen. Ik ging naar huis. Met de vraag, wat was dat? Het is een verandering, maar wat was dat? Want ik was aan het vragen, ja, wat is de Heilige Geest? Wat gebeurt er als je de Heilige Geest ontvangt of zo? Maar niemand kon het me uitleggen. En toen in de avond stond ik op. Ik kreeg de bevestiging dat ik de Heilige Geest heb ontvangen. En de haat dat ik had over een persoon, was mijn ex-werkgever, die alleen maar slecht sprak. Ik had geen haat meer. Maar zodra ik de naam van die persoon hoorde, had ik die haat. Maar alles was verdwenen. Ik had de rust in mijn binnenste. En toen had ik iets, ja, dat is de Heilige Geest. Want daarom kon niemand me vertellen hoe het is als je het ontvangt. En nu heb ik de bevestiging, ik weet wat de Heilige Geest is. Ik word begeleid door de Heilige Geest. En telkens als er iets is, ja, we kunnen door problemen heen gaan. Maar we worden altijd, we krijgen de overwinning. En elke keer dat de vasten van Daniel is, heb ik iets, ik neem mijn kans, ik wil me vernieuwen. Ik wil dichter bij God komen. En dat doe ik altijd. En nu hebben we weer de vasten van Daniel. Ik ga weer deelnemen en ik ga heel veel extra dingen doen.